jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Fietsen zonder zitzieltjes is net zo makkelijk. Maar Janna Joe wil het me wel leren. Wat zal Cornelia raar opzien als ik het haast nog ken. Nou, maar hoop je dat het op die iets lacht. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Fietsfeest. Cornelia had een cadeau voor Tomke. Een nieuwe fiets. Want zijn oude fietske is te liets. Oh ja, joepie. Oh, een nieuwe fiets. Zonder zitzieltjes. Oh, nou ben ik rut. Mag ik er al op fietsen? Nee, Tomke. Tom moest eerst leren zonder zitzieltjes te fietsen. Dat doen we nooit eten. Goed. En als je dat kist, dan hebben wij een feestje. Een fietsfeest. Maar ik moet nog eerst naar een vergadering. Ik ken wel zonder zitzieltjes, Cornelia. Dat is skietgemakkelijk. Ja, nee. Zet die nieuwe fiets nou eerst maar even in het hok, Tomke. Du kist nu nog wel even op die oude fietsje fietsen. Tomke zet de nieuwe fiets in het hok. Hij is een beetje leuk. Waarom mij hij net op zijn nieuwe fiets? Cornelia gaat voort. Daar komt Janna Joe aan op haar fietske. Janna Joe had al geen zitzieltjes meer. Hoi. Hey, Tomke die had een nieuwe fiets zonder zitzieltjes kregen, Janna Joe. Een hele mooie hier. Echt weer? Waar is die fiets dan? In het hok. Ik moet eerst leren om zonder zitzieltjes te fietsen. Ja, nee, dit. Dat vind ik stom. En dan krijgt Tomke fietsles van Cornelia. Ik weet al wat. Ik weet wat, Tomke. Zullen wij Cornelia eens verrassen? Ik leer die fietsen zonder zitzieltjes. En als Cornelia die fietsles houdt, dan... Ja, dan ken ik het lekker al. Oh, dat is een geweldig plan, Janna Joe. Ja! Waf! Tomke zet zijn fietshelm op en riet de nieuwe fiets het hok uit. Zal ik die even helpen met fietsen, Tomke? Nee, hoor. Nee, ik ken het zelfs wel. Zo maar. Tomke stapt op zijn nieuwe fiets. Hij wiebelt het heen en weer. Traapje, Tomke! Traapje! Oh, die stoerjacht! Oh jee, oh jee, oh. Ja, nou, Te let. Tomke ploft met de fiets om op het dik. Gelukkig gaat er hem net zeer in. Nou, ik word haast, Janna Joe. Maar ik mag nog wel even oefenen. Ik weet toch wat. We keren naar het parkeerterrein. Op het parkeerterrein is het net druk. Er staan geen auto's. Tomke klimt weer op zijn fiets. Ik truw en doodtrapest. Oké. 1, 2, 3. Janna Joe krijgt Tomke bij zijn t-shirt vast. Tomke trapet en trapet. Romke en Janna Joe draven achter hem aan. Hup, Tomke. Het gaat goed. Ik ken het al. Ik liet je los, hè? Ik ken het al. Tomke begint hut te fietsen. Hij gaat rjocht op een pistrucje staan. Oeh, remje, stop, Tomke. Die komen strukjes. Oh, stop. Maar Tomke ken het remje. Oh. Hij vlucht op een kop de struiken in. Haast een paar skram ophalen, Tomke. Maar die fiets is nog heel. Zullen we maar ophouden? Nee, ik wil Cornelia verrassen. Nog een keer, Janna Joe. Ik ken het haast al. Tomke klimt weer op een fiets. Het kind hield hij een beetje beter. En dan fietst
fietst Rinien het hele parkeerterrein om zonder de hulp van Jan en Joe. Kou naar huis, Tomke. Cornelia komt zat thuis. Tomke! Oh, joepie! Ze mij niet weten dat het al fietsen kist. Nee. Tomke, Romke, Jan en Joe en Cornelia ben klaar met het eten. Cornelia had neer in de gaten. Oh, kom Tomke, ik zal die nou fietsles Jan. Dat mag nog heel goed oefenen, hè? Ja. Tomme Cornelia, ze weet lekker net dat Tomke al fietsen kan zonder zitjeeltjes. Nee. Nou, zeg eens die nieuwe fiets al. Klim er maar op, Tomke. Ik zal die voor goed bijhouden. Maar wat is dat nou? Tomke klimt vlug op zijn fietsje en dan riet hij samen voort. Zonder te wiebelen en zonder te vallen. Cornelia begreep er niet van. Zo, dan. Tomke, toen kist fietsen zonder zitzeeltjes. Hoe kan dat nou? We stiekem oefenen. Jana, Joe en ik. En Romke. Oh, lietse boeven. Je mag mij voor de gek houden. Nou, dan hebben we nou feest. Oh ja! Een fietsfeest! Jan en Joe en Tomke hingen slingers op. Sa. Ja. Sa. Ja? Cornelia komt mij een lekkere taart. Hipper de pip van Tomke. Omdat hij voor het eerst fietst had zonder chiltjes. Maar ik had nog wat voor jou, Tomke. Ja? Cornelia helpt een stuk papier uit de boekenbuk. Met een tekening van een fiets zonder zitzeeltjes. Oh, wauw. En mijn mooie letters. Wat staat erop, Cornelia? Daar staat op. Fietsdiploma zonder zitzeeltjes voor Tomke. Oh, mooi. Ja, wow, mooi. Een fietsdiploma. Nou, jou mij maar een stukje taart. Dan krijg ik een taartdiploma. Diploma. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De ko. De ko. De ko. De ko is zwart, maar wit. De ko zegt boe. De ko houdt molken, wist zo ik hoe. Ja. Zo. Mem had het oude jaske van Pier in een container van het leger des heils gooid. Pier kroep erin om het er weer uit te heljen. Maar het is zo donker. Hé, Romke. Hé? Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. In een container. Pier zijn nije jaske ziet onder de modder. Maar zijn mem had het weskie kregen.
Zijn oude Joske had ze bij de vodden dien. Dat keer wel voort nou. Maar Pier wil het hiel nog net kwijt. Het is zijn Joske van 2 keer. Maar dat weet zijn mem net. Mijn oude Joske? Bij de vodden? Maar wie ommers nog goed? De markeren neer aan. Nou precies, dan had Noord direct nog wat aan. Een oor? Waar dan? Ik had ont leger doen. Het leger? Moet er dan een soldaat in rennen? Nee, jongen, dan net zo onnozel. Het leger des heils. Hé? Die sammel je vodden en kleen en die doet er goed werk mee. Goeie kleen, die sturen ze naar eenmaal aan. Naar Afrika en zo. Daar ben ze er tegen blied mee. Dus, dan rent er haast in Afrika een jonkje mijn Joske. Dat zou kunnen, ja. Nou, die zal raar schrikken. Die weet heel nog net dat het Joske van... Wat bedoel je, Pier? Dat het Joske... van mij weer. Sis, waar is dat... leger van Cels? Pier, het leger des heils heet het. Dat is bij het winkelcentrum. Ja, het leger zelfs net, maar de container des de vodden en de kleren ingooien kist. Ga stommers wel eens zien. Nou is de glaascontainer. Daar had ik van de morgen een zak vol ingooid. Oink. Ik ga nou naar Marieke, hè? Onhaast. No, wat bist wel haast er niet in? Hé, geen rare frats nu de hel in, nou? Ah, Pier. Wat is juist vreemd. Mijn Joske. Het leidt in de container van het leger van Cels. Kom mij, we moeten het er weer uitheljen. Pier en Marieke draven naar het winkelcentrum. De voddencontainer is makkelijk te vinden. Maar om er wat uit te heljen... Die container zit onder de kroon, jongen. Zie je dat klapdeksel? Daar gooien ze terug in. Kist er net mee bij. Als je er een hele jiskepoeder trok in, kan ik direct terug. Maar dan komt ze nooit weer uit. En het is daar hartstikke tjuster. De laatste poeder is van uw mem. Die kan ik sap pakken. Net twaan, Pier. Misschien is het wel heel chip. Dat kan net. Het is maar een bak. Help me even. Houd door het deksel hier. Dat is gek. Als er net weer uitkomen, kist. Want ik mijn Joske ha, kan ik alles. Dat wist wel. Ik liet mij er gewoon inglieden. Houd door de wacht maar. Ik mat het Joske weer ha. Pier, dat is een idioot. Pier, hey Pier. Yes, me nog? Pier. Ik kan je niet zien. Houd het deksel hier. Dan hak wat lucht. Kist steen. Ik lees op mijn knibbels. Het ben al je poeden. Jurrie de pappenste. Stonkje. Muk, denk. Ja, ik ga hem hiepen. Ik viel wel. Er komt hier om, Pier. Er komt de vrouw aan. Bij een poederkleen. Ik krijg hem al op mijn kop. Nee, het sissen. Het deksel, Pier. Ik liet het los, hè? Sorry, ik moet er even bij, Famke. Wat bist ontwaan? Oh, niet. Nou, wat stiest je dan te roepen? Zit er soms wat van die in? Ja. Nou, dat komt er dan net weer uit. Nou, kist roppen was het worst. Nou, als het even zo'n de kant kiest, dan kan ik deze poeder erin gooien. Au. Huh? Jerk het goed? De koe wil hier niet zitten. Hallo? Hallo? Oh, Famke, vertel op. Wat is dit, Jerry? Zit er hier in? Ja, Pier. Hij erin kropt. Wat? Een jongen? Zit er een jongen in de container? Oh, maar Famke, dat is levensgevaarlijk. Die komt er nooit weer uit. Hoe lang zit het er al in? Dan maar correct. Dit is het toppend. Je kon wel net wies wezen. Die jongen die kan er wel smoren. Ik bel je de politie. Ik zal de politie vastkrijgen. En de brommerwacht. Die moet hem er dadelijk maar uitheljen. Ons komt het op een kop verkeerd. Oh, blijf dan bij hem. En houd de deksel hier weer. Dan ga ik op de politie uit. Ik ben hier dadelijk weer. Rustig blijven. Is er voort? Ik haat Joske al. Het meisje is voort. En ze komt hier dadelijk weer. Naar de politie. Dat mag goed. Iedereen in? Nee. Dan kom ik. Au, ik zit klem. Oh, zus nou al. Ken het. Help me dan. Ik hing je. Ik kan mij net oorzetten. Doe nou. Loop maar dan het Joske. Ja, Joske helpt. Ha, dat zei ik al. Doe maar. Ik ben er haast. Daar komen ze al. Ik hier de politieauto.
laat maar komen. Oh, ik ben eruit. En nou, rennen. Waar moet je wij? Kom mij. De bromwacht komt er ekkel aan. Kom mij naar je spaken. Die werkt hier aan mijn hoeken. Dan vinden ze dus nooit. Ja. Marika haar paken sjocht verheerd op als de bern hiemjend en poestend voor de doorsteen. No. Hé, Kom er maar gauw in. Je kon wel skrokken wezen als je hem eruit. En heel wel achter de poest. Al weer er wat bad. Ik ga de politie en de brandwacht ook al omvliegen. Wat is er te redden? dit is niet bijzonders, hè? Ze gaan naar het winkelcentrum. Naar die containers. Och, heden is er weer wat met die containers. Dat is de eerste keer net. Dus zullen we weer een doosje bij met Waan de West ha. Altijd hetzelfde verhaal. Ja. Nou, ik ben blij dat je hem net van die neuvere kuren ha. Nou, neuvere fratsen. Zo paken bedoelen. Maar die hebben wij net. Nou, hoi. Ja. Grut. De ballon. Hier is een ballon. Eerst weer lieds, nou is de grut. Ik knoop je nog een touwtje om zijn kwarte stut. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. We sjoggen der een koken. Boe, boe, boe. En der is nog een skipke. Bé, bé, toe. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Is dat net een poeske? Miauw, miauw, miauw. En dat een mooie vogel. Fort, fort, kou. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Dat is alweer een koken. En daar nog volle meer. Ik zag echt dat stoute poeske al voor de tweede keer. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Wij pakken op de fiets, wij pakken op de fiets. Want pakken is al grut en ik ben nog wat lieds. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.